Ja, alhamdulillah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमतौर पर शहीद का मतलब ये लिया जाता है कि जो खुदा ताला की राह में Algemeen wordt onder het begrip shahid verstaan dat degene die zijn leven opoffert voor de zaak van Allah. Ongetwijfeld is degene die zijn leven opoffert voor de zaak van Allah Ta'ala, wordt shahid genoemd. Allah Ta'ala opent voor hem de deuren van de hemel. Maar de betekenis van het woord shahid is veel breder. Daarom wil ik vandaag aan de hand van de gezegden van het beloofde Messias en ahadith hier iets over vertellen. Het is mij meerdere malen gevraagd door de jongeren van Ahmadiyyat binnen Europa. En dat is zo'n voorval is ook gebeurd afgelopen week in Hamburg in de klas van Waqfat en al. Dat iemand dit heeft gevraagd dat wanneer Hazur dus over een bepaalde shahid iets vertelt over zijn leven, dat hij, meestal is het geval dat hij zijn familieleden heeft gevraagd in zijn leven om te bidden dat hij shahid kan worden of voor de zaak van Allah zijn leven kan opofferen. Of dat ze zeggen dat alleen de gelukkigen krijgen de standaard of niveau van een shahid of van een martelaar. Hierbij wordt dan gevraagd van waarom vragen mensen om de martelaar te mogen zijn, en gemarteld te worden? Waarom vragen ze niet om gebed om de overwinnaars tot de overwinnaars te behoren? En inderdaad is het gebed tot overwinning is de eerste gebed wat er gedaan moet zijn. En het is ook de belofte van Allah Ta'ala aan degenen die de waarheid volgen, dat zij de uiteindelijke overwinnaars zullen zijn. En zo heeft Allah Ta'ala ook vele malen openbaringen gedaan en voorspellingen gedaan aan beloofde Messias voor de overwinning. En wij hebben sterk geloofd dat Jamaat Ahmadiyya de tekenen en de resultaten van deze overwinningen zeker zal zien. Met genade van Allah, we zien de tekenen hiervan ook langzamerhand zichtbaar worden. En ondanks de tegenstand worden jaarlijks honderden, duizenden mensen bekeren ze tot Ahmadiyyat. En dit gebeurt ook in de landen waar
de meeste tegenstand wordt geboden. Dus al deze zaken zijn een deel van de overwinning. Dat we dus zien gebeuren. En de mooie programma's die Jamaat Ahmadiyya organiseert en houdt om de misverstanden tegen de islam weg te nemen in de niet-islamitische wereld. Dit zijn ook de voetstappen die Jamaat Ahmadiyya neemt in de richting van de overwinning. Wat op een gegeven moment een zeer ingrijpende revolutie in de wereld zal laten gebeuren. En hiervoor dient iedere Ahmadi ook zijn pogingen te wagen en ook hiervoor gebed te doen. In ieder geval voor het behalen van grote doelen zijn ook de opofferingen onmisbaar. En hierbij behoren ook de levensopofferingen. En waar nodig zijn de leden van Jamaat Ahmadiyya zeer bereid om opofferingen te verrichten. Zo zijn ze ook bereid om hun levens op te offeren, wat hen de standaard, wat hen tot de standaard van een martelaarschap toebrengt. En zo wandelen deze mensen de hemels van de genade van Allah Ta'ala binnen. Maar zoals ik het al zei, martelaarschap of shahadat is niet alleen levensopoffering. En de noodzaak bestaat, zowel voor de jongeren die deze vragen stellen als voor ouderen, om tot de diepgang van het begrip shahadat of martelaarschap te komen, zodat zij ook gebed doen om deze standaard te mogen bereiken. Een keer zei Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tegen Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, dat als alleen degenen die hun levens opofferen tot de martelaars behoren, dan zijn er heel weinig martelaars in mijn ummat. Het is een hadith van Muslim dat degene die de ware wens in zijn hart heeft om tot de martelaars te behoren, zal Allah Ta'ala deze wens van hem doen uitkomen. Ook al overlijdt hij op zijn eigen bed. Bij Badr had Hazrat sallallahu alaihi wasallam ook aan Allah Ta'ala de levens van de moslims gevraagd dat zij hun leven zouden behouden. En niet dat ze martelaar zouden worden. En had Allah Ta'ala gevraagd van, als al deze moslims gedood worden of martelaars worden, dan zal er niemand zijn die jouw naam zal oproepen. Allah Ta'ala heeft ook het doel van het scheppen van de mens verteld, dat het doel is om tot Allah Ta'ala te bidden en niet om het leven 1 keer op te offeren, maar juist steeds te blijven proberen om tot de ware volgers van Allah Ta'ala te blijven behoren. En steeds bereid zijn om welke opoffering dan ook te verrichten. En we lezen ook in ahadith dat een moslim niet de wens moet hebben tot de oorlog, maar indien hij de oorlog opgelegd krijgt voor de zaak van Allah Ta'ala, dan moet hij niet achterhouden of achterblijven. En indien nodig zijn leven opoffert en hiermee nooit achterblijft. Toen de toestemming voor de oorlog en de omstandigheden daarnaar waren, was een moslim de strijd tegen islam te verdedigen, daarbij zijn opofferingen leverde en daarmee of tot de martelaars of tot de overwinnaars behoorde en hiermee nooit achterbleef. En vandaag de dag is er geen oorlog. En waar wij mee te maken hebben zijn de lafaarde vijanden die aanvallen door of geschuilde aanvallen plegen. En ze vallen ons van achteren aan.
Maar ook al vallen ze van tevoren vanaf tevoren aan of zonder te schuilen, hebben wij geen toestemming tot de oorlog. Sommige Ahmadis worden ook bedreigd middels brieven dat of verlaat Ahmadiyyat of wees bereid om gedood te worden. En op dat moment is de mannelijkheid van een momin is dat ook al moet je je leven opofferen, dat zou niet uit moeten maken, maar je zou niet je dien of het volgen van Allah Ta'ala opofferen. En dit is precies wat de Ahmadis van Pakistan ook uitdrukken. En Allah Ta'ala heeft de Mominien ook het gebed geleerd om tot de profeten, martelaars, Siddiq en Salihin te behoren. Wat betekent dit eigenlijk? En wat is de filosofie hierachter? En wat is de diepgang hierin? Om dit te begrijpen heeft Allah Ta'ala met zijn genade ons in staat gesteld om de ware hervormer en beloofde Messias te geloven en in hem te geloven en hem te volgen. En beloofde Messias heeft het heel uitdrukkelijk uitgelegd aan ons. Op dit moment ga ik niet in op de eigenschappen van Nabi, Siddiq en Salihin. Zoals ik net had verteld, dat de meeste vragen worden gesteld over Shahid of martelaar. En daarom wil ik het straks ook erover hebben en dat uitleggen. Beloofde Messias heeft meerdere malen over de standaard en het belang van de martelaarschap verteld en geschreven. Ik zal verschillende passages van beloofde Messias aanhalen waaruit blijkt waarom het belangrijk is om gebed te doen om tot de martelaars te behoren. En wat voor martelaar moet je willen zijn en moet je gebed daarvoor doen. En hoe en waarom dat gebed verricht zou moeten worden. Beloofde Messias zegt dat over het algemeen de meeste mensen denken dat shahid of martelaar betekent alleen degene die overlijdt tijdens een strijd of in een rivier verdrinkt of door een epidemie overlijdt. Maar ik zeg dat het hierbij houden en het beperken hiervan hiertoe is ver van, het behoort niet tot een momin. In feite is shahid degene die de kracht krijgt van Allah Ta'ala tot rust en standvastigheid. En geen ongeluk of aardbeving kan hem veraarzelen. Hij blijft stevig in problemen. En indien hij hiervoor zijn leven moet opofferen, krijgt hij hier alleen maar vastberadenheid en onvoorstelbaar veel vastberadenheid meer. En hij legt zijn hoofd neer zonder enige spijt of pijn voor de opoffering. En hij wenst dat hij steeds een nieuwe leven ontvangt en dat hij steeds het opoffert voor de zaak van Allah Ta'ala. Ze hebben zo'n genot in hun ziel van iedere zwaard wat op hun lichaam afkomt. Het geeft hun een nieuwe leven, nieuwe genot en verfrissing. Dus dit is de betekenis van shahid. En dit woord komt ook uit shahad, dus honing. Dus degenen die hard werken en hun lichaam hard werk laten doen bij het bidden tot Allah Ta'ala en gebed doen. Uiteindelijk krijgen ze het zachte, de zoete als de honing. Zoals shahad staat voor fihe shifa'un min nar. Zo zijn ook deze mensen
En degenen die in hun gezelschap zijn, krijgen toevlucht van vele ziekten. Dus als de martelaarschap alleen door het doodgaan bereikt kan worden, dus hoe kan men door gezelschap dit bereiken? Dus die echte goede daden, het volgen van de weg van Allah Ta'ala en dichterbij komen van Allah Ta'ala, dit is ook een standaard van martelaarschap. En degene die in gezelschap blijft van zulke mensen, die krijgen toevlucht van vele ziektes. En shahid betekent ook het standaard of het niveau waar men Allah Ta'ala ziet, of in ieder geval gelooft Allah Ta'ala te zien in al wat hij doet. Hazur zegt dat beloofde Messias heeft gezegd dat hij wat hij dan ook doet, ziet, denkt hij dat Allah Ta'ala hem ziet, of in ieder geval hij gelooft dat Allah Ta'ala hem ziet. En wanneer deze staat is bereikt, dan op dat moment blijft de aandacht van men gericht op alleen goede daden. In zo'n staat kan men geen slechte daden verrichten. En deze staat heet ihsan. Maar wat betekent ihsan eigenlijk? Beloofde Messias legt ihsan uit. Allah Ta'ala heeft ons bevelen om met hem en met zijn schepping met rechtvaardigheid te handelen. En dit heet adl. Adl is een staat voor ihsan. Adl is dus de rechten van Allah Ta'ala en rechten van mensen na te leven. En als je meer dan adl kan, dan moet je tot ihsan overgaan. Dus meer dan de plicht en met liefde de rechten van Allah Ta'ala naleven, net alsof je hem ziet. Dus dit houdt in dat de verplichte gebeden, naast die gebeden, dat men overgaat tot nawafil en een relatie opbouwen met Allah Ta'ala en deze steeds versterken. Als je dit doet, dit is dan ihsan en dit leidt men toe tot de standaarden en de niveaus die de standaarden en niveaus zijn van shahadat. En hetzelfde geldt ook voor de rechten van mensen, dus dat je naast het naleven van de rechten van de mensen ook met liefde met hun handelt en met zachtaardigheid en zachtmoedigheid, zodat je overgaat tot ihsan. Verder heeft adl de voorwaarde dat men volledig erin gelooft dat er geen andere schepper is dan Allah Ta'ala, dat niemand anders dan Allah Ta'ala betrouwbaar is en aangebeden kan worden en die je lief kan hebben, omdat hij de schepper is en hij is ook degene die dit leven en alles eromheen in stand houdt en hij is ook de Rab. Voor een moment is het niet voldoende om alleen in deze zaken te geloven. Of erin geloven dat Allah Ta'ala is bron van alle krachten. Beloofde Messias zegt, je moet eigenlijk verder dan deze stadium. Daar moet een groei in te zien zijn. En deze groei houdt in dat je zo overtuigd bent van zijn grootheid en dat je vanuit je hart, vanuit je zuivere hart, de liefde en respect voor Allah Ta'ala in je gebeden uitstraalt. En dat je zo kwijt bent in de liefde van Allah Ta'ala, dat je zijn grootheid en zijn liefde helemaal hebt gezien. En zijn schoonheid helemaal hebt gezien. Dus wanneer men de onbeperkte schoonheid van Allah Ta'ala ziet en
sterk geloof heeft in zijn eigenschappen, en wanneer men deze staat heeft bereikt, dan is men op niveau van een shahid. En wanneer deze staat bereikt wordt, worden nieuwe standaarden gezet van standvastigheid. En men is bereid om welke opoffering dan ook te verrichten. En dit is dan geen verplichting meer, maar al deze problemen op de weg van Allah Ta'ala worden ook een bron tot de rust. En men heeft genot. Men ziet genot in al deze problemen. Voor elke probleem gaat men heel standvastig staan. En geen angst, berouw of pijn is in de hart van een momin. Dat als ik dit had gedaan, dan was dit niet gebeurd. Of als ik een vijand van Ahmadiyyat naar hem had geluisterd, dan was dit niet gebeurd. Of door bedreigingen Ahmadiyyat had verlaten, dan was ik niet door de problemen waar ik nu in zit. Dit kan een momin nooit zelfs bedenken. Of eraan denken. Als hij echt een sterk geloof heeft. Dus de sterkte van het geloof en geloof in Allah Ta'ala. Dit zijn de zaken die ervoor zorgen dat hij in zulke problemen ook heel veel genot ervaart en rust ervaart. Dus dit is de standaard en niveau van een shahid of een martelaar. Verder zegt beloofde Messias dat men kan de standaard van shahid bereiken pas als nadat je de problemen hebt ervaren, je gaat bidden tot Allah Ta'ala. En alle wereldlijke rusten men opgeeft voor het volgen van Allah Ta'ala en bidden tot Allah Ta'ala. En dus niet alleen het opgeven van rust, maar men dient zo'n niveau te bereiken in het gebed tot Allah Ta'ala, dat door het gebed en door het bidden tot Allah Ta'ala men een zoetigheid en genot ervaart wat te vergelijken zou zijn met de zoetigheid van shahad of honing. En het gebed en bidden tot Allah Ta'ala van een momin dient niet te zijn door een verplichting, maar juist door de aandacht die men voor Allah Ta'ala heeft en de liefde daarvoor. En dat Allah Ta'ala mij ziet. En alle werken wat men doet voor Allah Ta'ala zorgen ervoor dat Allah Ta'ala blij wordt met zijn dienaar. Met de momin dus. En deze blijdschap van Allah Ta'ala zorgt voor de shahadat, of de martelaarschap. En zo, alle slechte daden die men opgeeft, dient met de doelstelling te zijn dat Allah Ta'ala heeft het verboden en ik wil dichter bij Allah Ta'ala komen. Mijn relatie tot Allah Ta'ala moet versterken. En alle slechte daden wat ik verricht, Allah Ta'ala heeft er zicht op. En deze kunnen leiden tot dat Allah Ta'ala mij niet meer lief heeft. Dus hiermee stopt men zowel met het plegen van slechte daden, maar leidt men ook tot het verrichten van de goede daden. Het geloof in Allah Ta'ala zal sterker en standvastiger gaan worden. En dit is ook het doel van het leven van een momin. Verder zegt beloofde Messias dat over het algemeen de meeste mensen denken dat een shahid of een martelaar is degene die door een paal of door een pistool wordt
gedood. Of door een andere incidentele dood tot zijn einde komt. Hier wil ik ook een hadith aanhalen. Azza sallallahu alaihi wasallam vertelt dat degenen die overleden zijn in 5 groepen verdeeld, die tot de martelaars behoren. Azza sallam zegt dat er zijn 5 soorten martelaars. Eén is dat als iemand doodgaat in een epidemie, of door een ziekte, een maag of een darmziekte, degene die verdrinkt, of degene die onder een dak van een gebouw onderdrukt raakt. En tenslotte degene die zijn leven opoffert voor de zaak van Allah Ta'ala. Dus beloofde Messias vertelt in dit kader verder dat niet alleen degenen die doodgaan tot de shahids behoren, maar er zijn ook andere standaarden en niveaus van shahadat, waar iedere momin op zoek moet gaan. Beloofde Messias zegt, in mijn optiek is een shahid zonder of zijn lichaam nou wel of niet doodgaat, is heel iets anders. En het heeft te maken met de staat van je hart. Beloofde Messias zegt, zoals ik in het begin van mijn khutbah heb gezegd, verteld over nabi's, siddiqs, shahiden, salihin. In dat kader vertelt beloofde Messias dat siddiq heeft een bepaalde dichtbijstand met de profeet. En dus een profeet is op nummer 1 en op niveau 2 is een siddiq. En shahid is de buurman van siddiq. Een profeet heeft alle eigenschappen, dus hij is ook een siddiq en een shahid en een salih. Maar siddiq en shahid zijn beide afzonderlijke niveaus. Er is geen noodzaak tot de discussie of een siddiq ook een shahid, ook de eigenschappen heeft van een shahid. Dat niveau waar ieder werk en ieder zaak niet tot de dagelijkse praktijk horen en die mojizaat zijn. Dus beide van deze niveaus zijn afzonderlijk en apart wat het niveau en standaard betreft. Daarom geeft Allah Ta'ala hem de kracht dat de beste werken en de beste handelen door hem uitgevoerd worden en door hem plaatsgevonden worden. En dit gebeurt zonder enige vrees of zonder enige aarzeling. En dit gebeurt automatisch. Dus het wordt een deel van zijn persoonlijkheid. Geeft beloofde Messias een voorbeeld hier. Dat als een bedelaar naar iemand toekomt en bedelt, zal hij toch iets aan hem moeten geven als hij omringd is door andere mensen of dat andere mensen bij zijn. Dit doet hij ook al als hij het niet wil geven, alleen om dat andere mensen om hem heen zijn. En dit doet hij ook al, dus als hij het niet doet door vrees voor Allah Ta'ala, doet hij het doordat wat mensen erover zouden zeggen als hij het niet zou geven. Maar Hazur zegt, zo'n bedachtzaamheid zit niet in een shahid. En hij is altijd bereid om
allerlei pijn en problemen te ervaren voor de zaak van Allah Ta'ala. En dit neemt steeds toe dat hij daarbij steeds meer rust bij voelt en steeds meer genot aan heeft. Dus hoe zegt, als een klein miertje op het hoofd van een olifant loopt, wat voor pijn zou hij daardoor hebben? Bijna niets. En dat is te vergelijken door het probleem of pijn van een moment die op het niveau van shahadat is, dat hij het bijna niet meer ervaart. Dus echte shahadat is de naam van een staat van je hart. En deze staat ontstaat door sterk en volledig geloof in Allah Ta'ala. Dus het geloof dat in al mijn werken en doen heeft Allah Ta'ala een oog op. En ieder mijn daad verricht ik voor Allah Ta'ala. En op zo'n moment het doen van goede werken en goed handelen en zowel met anderen als met Allah Ta'ala. Dat gebeurt dan niet meer om aan de mensen en de wereld te laten zien, maar juist uit zichzelf. En dat wordt een deel van de persoonlijkheid van de moment. En het steeds dichterbij komen bij Allah Ta'ala. Dit wordt dan niet meer bereikt door alleen maar te proberen en pogingen te wagen, maar juist dit wordt een deel van de persoonlijkheid van de moment. En verder heeft hij geen ander doel meer. Dus als iemand Jamaat Ahmadiyya aan het dienen is, dan doet hij het niet meer om de mensen te laten zien, maar juist omdat het een deel van zijn persoonlijkheid is geworden en dat het uit zichzelf komt. En hierbij vindt hij zijn rust en zijn genot. Sommige mensen worden onrustig door het dienen van Jamaat. Dus om dit uit te leggen, heeft beloofde Messias voorbeeld gegeven dat als een bedelaar naar iemand toe gaat, geeft hij hem iets om aan de mensen eromheen te laten zien dat hij wat heeft gegeven, maar een shahid zou dat uit zichzelf doen, omdat het een deel van zijn persoonlijkheid is en niet om de wereld wat te laten zien. En de kracht van deze persoonlijkheid neemt steeds toe met de tijd. Dus bij het uitvoeren van een goede daad of het dienen van de Jamaat, er wordt niet meer nagedacht of erover gedacht dat mensen mij meer respect zouden moeten geven of meer waardering zouden moeten geven voor wat ik heb gedaan. Verder zegt beloofde Messias in zijn boek Tiryaq al-Qulub dat het niveau van shahadat is het niveau waarop men door de kracht van zijn geloof zo'n sterk geloof heeft in Allah Ta'ala en dag des oordeels, dat hij Allah Ta'ala begint te zien met zijn eigen oog. Op dat moment is door de genade van het geloof wordt de pijn wat door het verrichten van goede daden zou mogen ontstaan, wordt geëlimineerd. En deze niveau is een teken voor een volledige momin. Zoals zegt, iedere momin gelooft in de dag des oordeels, maar hoe sterk is dit geloof? De sterkte van deze geloof is afhankelijk van de relatie van een momin met Allah Ta'ala in deze wereld. Dus voor een wereldlijke geliefde zien we dat mensen veel pijn verdragen. En wat voor pijn zou men moeten verdragen voor de liefde van God? En we zien dat voor de wereldlijke liefdes
dat ze of langzamerhand uitdoven, of met het ophouden van het leven ook daarmee ophouden. Terwijl de vruchten van de liefde van Allah Ta'ala nemen juist toe in het volgende leven. Dus sommige goede daden die men in deze wereld verricht, zijn zeker hard voor de momin en pijnlijk. Want een voorbeeld geeft als hoe dat iemand die niet in Allah Ta'ala gelooft of geen sterk geloof heeft, liegt om de problemen te voorkomen. Maar een echte momin zou niet liegen en zou een leugen vergelijkbaar stellen als shirk. En de waarheid spreken levert de momin in deze wereld soms ook problemen. Bijvoorbeeld Ahmadiyyat is ook een waarheid. Conform de beloftes van Allah Ta'ala is beloofd de Messias gekomen en wij geloven in hem. En dezelfde waarheid waarin wij dus geloven leidt tot vele problemen in verschillende landen waar veel tegenstand wordt geboden tegen Ahmadiyyat. En dit is het meest in Pakistan. Bij het uitdrukken van de waarheid, van deze waarheid, worden mensen bestraft. Maar Ahmadis blijven standvastig aan hun geloof. Zoals u zegt, veel Ahmadis vluchten ook uit Pakistan en komen hier naartoe. En indien men voor het aanvragen van asiel gaat liegen en leugens gebruiken, dan zal al je opofferingen geen waard meer zijn. In deze landen wordt nog steeds veel waarde gehecht aan de waarheid. Dus vele Ahmadis hebben ook veel problemen in Pakistan. Dus dat zij in gevangenis zijn gezet of dat zij zijn geslagen of achtervolgd en dergelijke. Maar er zijn ook velen die dat soort problemen niet hebben, die dat soort persoonlijke problemen niet hebben. Maar zij moeten gewoon de waarheid vertellen dat ze dit soort problemen niet hebben, maar dat Ahmadis in het algemeen onderdrukt worden en geen vrijheid van meningsuiting hebben, kunnen niet zich gedragen als moslims. En dat dat het leven zeer moeilijk wordt gemaakt door de omgeving en de overheid. En de wet tegen Ahmadis. Al deze zaken zorgen ervoor dat wij niet met vrijheid daar kunnen leven. En het wordt onverdraagzaam. En dit is de reden dat wij gevlucht zijn. Ongetwijfeld zijn er nog honderden duizenden Ahmadis nog in Pakistan. En inshallah zullen dat ook blijven. Maar iedereen heeft een eigen niveau van verdraagzaamheid. Wij konden het in ieder geval niet meer verdragen. En daarom zijn wij hier naartoe gevlucht. De mensen van deze landen begrijpen het. En op basis van menselijkheid en wordt of asiel geaccepteerd of men krijgt een lange visum. Maar als men gaat liegen, dan door één leugen moeten er veel meer leugens erachteraan worden gesproken. Op deze manier wordt asielaanvraag sowieso niet meer geaccepteerd. Of indien dat het wel gebeurt, dat men erin slaagt om aan de hand van die leugens asielaanvraag geaccepteerd te krijgen, is Allah Ta'ala, is men niet meer dicht bij Allah Ta'ala en de afstand wordt alleen maar groter. Ik heb welke mensen ik dan ook heb geadviseerd om de waarheid te vertellen voor hun asielaanvraag. En zij hebben het gedaan en ze hebben ook geboden tot Allah Ta'ala. Ik heb gezien dat hun asielaanvragen binnen een aantal dagen zelfs zijn geaccepteerd. Volgens een hadith zijn de mensen die door wereldlijke zaken emigreren, zij behoren ook tot Siddiq en Shahid.
Volgens Abu Daud, aanzet sallam zegt dat degene die door een reden in zijn dien van de ene plek naar de andere plek emigreert, is hij siddiq. En als hij in deze staat overlijdt, is hij shahid. Aanzet sallam heeft deze vers gereciteerd dat degenen die geloven in Allah Ta'ala en zijn profeet zijn siddiq en shahid. Verder zei profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam dat degenen die voor bescherming van hun dien van de ene land naar het andere land emigreren, zullen op de dag des oordeels op hetzelfde niveau in de hemel zullen zijn als Hazrat Isa alayhi salam. Dus al jullie die hier naartoe zijn gekomen, jullie komen voor jullie dien hier naartoe, dus jullie moeten ervoor zorgen dat de waarheid gesproken wordt. En maak je geloof sterk en heb een sterk geloof in dag des oordeels. Beloofde Messias heeft gezegd dat dag des oordeels is er bestaat geen twijfel over de dag des oordeels. Dus als u zegt, als er geen twijfel bestaat, dan moeten wij ons leven zo inrichten. Moet men zijn leven doorbrengen volgens het rechte pad. En op dag des oordeels de beloning moeten ontvangen. Kortom, degene die dag des oordeels voor zijn ogen heeft volledig geloof in Allah Ta'ala en behoort ook tot de shahid. Beloofde Messias zegt dat als de kracht van het geloof tot zijn uiterste ontwikkelt, dan is deze momin een shahid en niets staat hem in de weg. Zelfs is hij bereid om zijn leven op te offeren. Dus een shahid zijn is niet alleen je leven opofferen, maar juist ontwikkelen in je geloof en een zeer sterk en volledig geloof hebben in Allah Ta'ala en dag des oordeels. Bij het verrichten al je daden is het hebben van het geloof dat Allah Ta'ala naar je kijkt. Kortom wil ik ook vertellen wat zijn de standaarden die Allah Ta'ala heeft gezet voor een momin. Allah Ta'ala zegt, Yu'minuna bil ghaib, heb geloof in het onzichtbare. Verder zegt Allah Ta'ala, zet je gebeden op en doe financiële opofferingen. Heb volledig geloof in alle voorgaande profeten en profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Heb geloof in imam van deze tijd en de beloofde Messias. Verder zegt Allah Ta'ala, wa bil akhirati hum yuqinun. Dus de mu'minien hebben ook geloof in dag des oordeels. Dus ze geloven in voorspelde zaken. En de grootst voorspelde zaak van de laatste tijd is het komst van beloofde Messias. Daarom heeft beloofde Messias gezegd dat in deze deel van de vers heeft Allah Ta'ala het verplicht gesteld om in mij te geloven. Verder heeft Allah Ta'ala aangegeven om je geloof te versterken. En een teken van een echte momin is dat hij zijn band met Allah Ta'ala versterkt. Dus dit moet ook iedereen in zijn achterhoofd houden, dat de liefde voor God moet alle liefdes voor zijn. En als dit er niet aanwezig is, dan verzwakt het geloof. Verder geloof in Allah Ta'ala, geloof in zijn engelen, in zijn profeten, in zijn boek. Dit zijn de geloven waar men in moet geloven. En het niveau in het geloof moet steeds blijven toenemen. Verder zegt Allah Ta'ala dat mu'minien zijn degenen die jihad doen voor de zaak van Allah Ta'ala. En zo zegt er zijn ook vele soorten jihads. Eén jihad is jihad met het zwaard. En dat is met de komst van beloofde Messias afgelopen. Nou zijn er geen religieuze oorlogen en daarmee heb je ook dat soort jihad ook niet meer. Wat wel de verplichting is voor een Ahmadi, is om in ieder land om zijn geloof te versterken en tot de shuhada te behoren.
is dat hij de jihad moet verrichten van tabligh. Dus waar men bezig is met jihad om zijn persoonlijkheid te verbeteren, daar is ook de jihad verplicht om boodschap van Allah Ta'ala in de wereld te verspreiden. En deze jihad kan overal in de wereld worden gedaan. En alle Ahmadis die hier naartoe komen, horen ook deze jihad te doen. Verder is gezegd dat het teken van het geloof dat wanneer een advies wordt uitgebracht of mensen worden opgeroepen tot Allah Ta'ala, dat zij Samina wa Ta'ana zeggen en dat zij horen en volgen en niet dat ze van het ene oor horen en van het andere oor het weer uitlaten. Dus dit moet ook een deel van de persoonlijkheid zijn van alle Ahmadis, dat als er iets gezegd wordt, iets wordt opgedragen, dat zij het volgen en het serieus oppakken. En dus jullie, het is ook jullie taak om alles wat opgedragen wordt en wat gezegd wordt, dat je dat hoort en dat je gelijk volgt. Dus als deze pogingen worden gewaagd, dan word je echt mominien en kom je tot de niveaus die naar het niveau van shahadat leiden. Het is niet de taak van een momin om in discussies te gaan na een opdracht te hebben uitgehoord. En verschillende interpretaties eraan te geven. Het is juist om letterlijk te volgen wat er opgedragen wordt. Hierbij wordt gezegd dat door de opdrachten van Allah Ta'ala en door de bevelen van Allah Ta'ala de harten van de echte mominien beginnen te trillen. Dit is het geloof. En dan gaat men voor Allah Ta'ala buigen voor gebed om die bevelen te kunnen naleven en waarmaken. Verder is een echte momin is degene die steeds de liefde voor profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam waarbij het blijft toenemen. Dus dit zijn de eigenschappen die een momin in deze tijd moet hebben. Dus als deze eigenschappen, als iemand deze eigenschappen bezit en hij overlijdt een natuurlijke dood, toch behoort hij tot de shuhada, tot de martelaars. Dus wij moeten onze best doen om sterk en volledig geloof in Allah Ta'ala te hebben om tot dit niveau te reizen. En sterk geloof moeten hebben in de dag des oordeels. En bij het verrichten van al onze werken en daden in ons achterhoofd houden dat Allah Ta'ala naar ons kijkt. Om dichter bij Allah Ta'ala te komen, door alle problemen heen te komen en door alle pijn heen te komen, bidden voor Allah Ta'ala om dat te kunnen verdragen. We moeten aan Allah Ta'ala de kracht van het geloof vragen die als een teken wordt en die door welke hebzucht of wereldlijke aantrekkelijkheid dan ook ons geloof niet kan doen verminderen. Zonder te aarzelen goede daden verrichten. Alle goede daden een deel van onze persoonlijkheid worden. We moeten zoeken naar gebeden of standaarden voor de gebeden die ervoor zorgen dat wij dichter bij Allah Ta'ala komen. Dus dit zijn de standaarden waarop een momin op zoek moet zijn. En hiervoor moet bidden. Dus dit is de echte shahadat en martelaarschap waarvoor een echte momin dient gebeden te doen. Zoals zegt, ik heb met referentie van beloofde Messias de zaken die ik heb aangehaald en besproken. Dit zijn de zaken waarvoor wij ons
best moeten doen om deze te bereiken en moeten bidden om Allah Ta'ala te vragen dat wij het kunnen bereiken. En wanneer wij deze standaarden hebben bereikt, dus ondanks het feit dat wij door kogels en de tegenstand van de vijanden onze levens opofferen, daarnaast kunnen we in de vreedzaamste landen van de wereld ook kunnen behoren tot de shuhada of de martelaars. Mogen Allah Ta'ala ons hiertoe in staat stellen. Zoals ik in afgelopen vrijdag preek in Hamburg heb aangegeven dat er een marteling heeft plaatsgevonden. Omdat er toen geen data aanwezig was, heb ik niet de janaza-gebed kunnen verrichten. Vandaag gaan we dat wel doen. Zijn naam is Mukarram Maqsood Ahmed Sahib, zoon van Mukarram Nawab Khan Sahib. Op 7 december 2012 is hij gemarteld in Quetta, Pakistan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In uw familie was Ahmadiyyat gekomen door de achtergrootmoeder van uw vader, Bhagpuri Sahiba. Zij kwam uit een plaatsje in de buurt van Qadian en ze had bed gedaan op de hand van beloofde Messias. Na het ontstaan van Pakistan is deze familie geëmigreerd naar Sahiwal. In 1965 zijn ze verhuisd naar Quetta. Maqsood Sahib is in Quetta geboren. Zijn leeftijd was 31 jaar. Zijn opleiding was middel. En hij werkte samen met zijn vader in de aannemerij. En dit jaar in november is zijn broer Mukarram Manzoor Ahmed Sahib gemarteld. Voordat zijn broer eerder gemarteld was, werkte hij in building construction. En daarnaast ook nog met zijn broer in zijn hardware winkel. En nadat zijn broer was gemarteld, is hij alleen maar in die hardware winkel werkzaam geweest. Op 7 december ging hij om 9 uur 's ochtends samen met een dienaar naar zijn hardwarewinkel in Satellite Town. En de dienaar bleef op zijn winkel en hij zelf ging met zijn 2 kinderen naar school brengen, gesitueerd in Satellite Town ook. Toen hij zijn kinderen net bij school heeft afgezet, zijn 2 mensen op een scooter gekomen en op hem vuur geopend. Er zijn 5 kogels in zijn lichaam getreden, waarvan 4 in zijn hoofd en 1 in zijn schouder. Hij werd gelijk naar het ziekenhuis gebracht, maar onderweg overleed hij en is daarmee shahid geworden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zoals ik net vertelde, in afgelopen maand is zijn oude broer gemarteld. En in 2009 is hij zelf ook ontvoerd. En na 12 dagen is hij vrijgelaten door een hele grote bedrag te hebben betaald. Hij was heel actief in Khidmat al-Khalq. Wanneer de medische kampen werden georganiseerd, ging hij mee en stelde zijn auto beschikbaar. En hetzelfde geldt ook voor Dawat al-Allah werkzaamheden. De Murabian in Quetta probeerde hij ook zoveel mogelijk te dienen en daarbij vond hij zijn genot. Hij deed de beveiliging duties, vooral de duty op Juma-gebed. Zodat hij op Satellite Town verteld dat hij zeer gastvrij, simpel en aardig persoon was. Had nooit ruzie met iemand. Zelfs antwoordde hij de vijanden van Ahmadiyyat zeer zachtmoedig. Maar terwijl hij weer thuis was, had hij het erover en toen begon hij te huilen. Dat er zulke harde dingen werden gezegd door de
vijanden. 3 dagen voor Shahadat heeft hij zichzelf gebeld en zijn chanda volledig betaald. Hij had een hele liefdevolle relatie met zijn vrouw en kinderen en had nooit in een ontstemde toon en een verhefte toon met hun gepraat. Naast zijn eigen ouders respecteerde hij ook zijn schoonouders. Naast zijn vader Nawab Khan Sahib en zijn vrouw, zijn zoon Masroor Ahmed genaamd, 9 jaar, en zijn dochter Mariam Maqsood, 7 jaar. Hij heeft 2 zusjes en zijn eigen moeder was overleden, dus zijn vader had hergetrouwd. Muallim Sardline Town schrijft dat hij een heel simpel persoon was en gastvrijheid is een eigenschap van hun familie. Hij had zeer waardering voor Murabiyan en Muallimin. Zoals een namazcenter in zijn huis probeerde het actief te houden. Naast de namaz werden ook het verhaal en wat klassen gehouden in zijn huis. Hij was door de omstandigheden in Quetta was al advies gevraagd bij Muallim Sahib om te emigreren en was van plan om brief te schrijven naar Rasool. Maar Rasool zegt Allah Ta'ala, dit was de takdir van Allah Ta'ala en zo is het ook gebeurd. Zijn vader had maar 2 zonen en beide zijn voor de zaak van Allah Ta'ala opgeofferd. En zijn vader heeft alleen maar dit gezegd, kijken omhoog. Van, oh Allah Ta'ala, je hebt ze allebei genomen. Neem nou zelf wraak met de vijanden. Mogen Allah Ta'ala hem hoge standaarden verstrekken in de hemel. Mogen Allah Ta'ala zijn familie in zijn bescherming nemen. En de vijanden berechten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر